De Limburgse bedrijven besteden veel aandacht aan opleidingen voor personeel. Maar ook bedrijfsleiders en directieleden hebben nood aan opleidingen. Voor Jeroen Nelissen van ABN uit Münster-Bilze is blijven leren cruciaal. Ik probeer me met mijzelf maximaal te ontwikkelen en ik doe dat door heel veel boeken te lezen. Ik doe dat ook zelf door heel veel managementopleidingen te volgen. Hetgeen wat ik elke dag ervaar is hetgeen wat ik gisteren geleerd heb, is vandaag verouderd. Uzelf als persoon en als organisatie evolueert je ook. En het is misschien net dat punt van evolutie dat je dan ook dezelfde informatie misschien anders gaat bekijken. Dus ik vind opleiding heel belangrijk. En is het die winstmarge waar we voorop stellen? Ja. En hoe zitten we daar met ten opzichte van concurrentie? Jo is ook overtuigd van een goed opleidingspakket voor zijn personeel. Water krijgt pas een waarde als de put droog is. En we weten dat talent heel schaars wordt. Dus we moeten er als bedrijf heel hard aan werken om het talent dat we hebben te maximaliseren. En die sterke punten maximaliseren doe je natuurlijk door een cultuur te creëren waar opleiding zeer belangrijk is. En mensen inspireren en motiveren om de juiste opleiding te volgen is voor mij heel belangrijk. Ook bij Banden de Condé uit Hasselt zijn opleidingen ingebakken binnen het bedrijf. We hebben verschillende niveaus van opleiding. We zitten met enerzijds commerciële opleidingen, we zitten met opleidingen ten velde, we zitten met administratieve opleidingen, kostprijsbeheer, verschillende takken, waar dat we toch enerzijds mensen in aangetrokken hebben die toch wel ingestroomd zijn met de nodige diploma's. Maar anderzijds voelen we toch wel dat er reeds gevestigde waardes en het kader, middenkader, dat zij toch wel daar ook al eens een bijkomende opleiding kunnen gebruiken. Jimmy, goedemorgen. Goedemorgen Frank. Planning buitenlandse kantoren. Ja. Hoe staan we daarmee? Ja, dus ik ben net bezig gaan kijken omdat ik heb gehoord in Polen dat er de volgende dagen vorst voorzien is. Ja. De directieleden worden soms al wel eens vergeten in de opleidingskalender, geeft Frank van Parijs toe. Ik denk dat we daar mede met andere KMO's ook zondaars zijn, dus ik denk het argument weinig tijd, een druk bezet agenda, dat toch wel in veel bedrijven, ik ga wel uiteraard voor onze eigen beurt spreken, in ons bedrijf wordt dat toch wel nogal veel als een excuus naar voren geschoven om misschien wel niet deel te nemen aan dergelijke waardevolle opleidingen. Bedrijfsleiders zijn altijd heel druk bezig met hun bedrijf te managen, ook bezig met het kijken waar ze met hun bedrijf in de toekomst naartoe moeten. En ze krijgen natuurlijk ook heel veel dagdagelijkse beslommeringen op hun bord en dan schiet er natuurlijk niet veel tijd over om uzelf een stuk te vervolmaken. Men investeert wel in de opleiding van zijn medewerkers, maar men vergeet zichzelf. Om de Limburgse bedrijfsleiders een kans te geven om zich bij te scholen op topniveau, organiseert FOCA nu een MBA-opleiding, de zogenaamde Masters of Business Administration. Wij doen 125 opleidingen per jaar over allerlei disciplines in het bedrijfsleven, finance, personeelszaken, management en dies meer. Maar wat we duidelijk hebben vastgesteld op basis van onze klanten is dat er een tekort is aan een langlopende, maar toch gecomprimeerde opleiding op niveau van senior management. FOCA koos voor een topprogramma in samenwerking met de beste scholen. We hebben gezocht naar een aantal toonaangevende internationale spelers. De eerste speler die we hebben gevonden is de Solvay Business School. En ten tweede hebben zij ons in contact gebracht met TIAS Nimbas, de Universiteit van Eindhoven en Tilburg. Een zeer toonaangevende internationale universiteit die een MBA-programma aanbiedt dat als 25e gerangschikt staat in Europa. Dus dat betekent eigenlijk dat wij toptalent naar Limburg halen voor onze klanten, voor onze bedrijven. Peter Manne zal de opleidingssessies begeleiden. Mijn rol in dit programma gaat eigenlijk verschillend zijn. Ik ga zelf 2 sessies waarnemen. Eentje over strategie en eentje over business planning. Daarnaast heb ik mee conceptueel aan de wieg gestaan van het programma. En het derde is dat ik de deelnemers en de groepen ga coachen bij het uitwerken van een case study. Het aantal inschrijvingen loopt als een trein. De nood aan zulke opleidingen is dus duidelijk groot. Het unieke kader van La Butte au Bois in Lanaken zal fungeren als locatie voor de opleidingen. Sto cercando il modo di raccontare. Het is niet altijd evident om naar Brussel te gaan of naar Antwerpen te gaan voor je opleiding te volgen. Ten eerste. Ten tweede is het belangrijk dat je van een voldoende academisch hoogstaand niveau bent. Dus het beste kan niet goed genoeg zijn, dus we hebben geprobeerd een kwalitatief programma met sterke spelers in elkaar te steken. Ten derde is natuurlijk ook het
compacte belangrijk. Je moet het allemaal kunnen verwerkt krijgen op korte termijn. En dan ten vierde, zeker zo belangrijk, naast het academische ook, dat je ook het praktische aspect in de oog houdt. Dus vandaar dat we ook heel veel gaan werken met cases. Wij hebben het traject alleszins zo opgevat dat je daar eigenlijk 3 deeltrajecten in terugvindt. Een eerste deel is een meer klassikaal gedeelte waar zowel concepten worden aangebracht als waar mensen praktijkervaring gaan meekrijgen. Een tweede blok gaat over praktijkgetuigenissen. We hebben daarvoor een aantal nationale captains of industry uitgenodigd, die dan een aantal van hun ervaringen brengen en waarop de groepen nadien kunnen verder discussiëren. En een derde luik gaat over een geïntegreerde case. Een case waaraan de deelnemers in groepjes gaan werken. De onderwerpen die hier aan bod kunnen komen zijn groeien door overnames, het al dan niet betreden van nieuwe markten, het lanceren van nieuwe producten, maar ook het evalueren van een businessplan. En zo worden onze Limburgse bedrijfsleiders bijgeschoold op topniveau. Ik zie eigenlijk 3 grote voordelen van de opleiding. Enerzijds is het een pragmatische aanpak, een casegerichte aanpak. Ik geloof niet dadelijk in ex-cathedra onderwijs. Ik geloof wel in een pragmatische casegerichte aanpak in combinatie met een duidelijk theoretisch academisch kader, wat hier toch vooral naar voren komt. En het derde luik is eigenlijk netwerk onder gelijkezinden. Dat je eigenlijk binnen een kader van gelijkezinden een klankbord gaat creëren wat je leereffect gaat vergroten. En eigenlijk ervoor gaat zorgen dat je kennis transformeert naar inzicht. Het is eigenlijk dat inzicht dat we nodig hebben om morgen succesvol te zijn. Absoluut, ik denk dat het een volledige behoefte invulde naar onze bedrijfsleiders toe. Die mensen hebben niet veel tijd, die willen zich toch een stuk bijsturen, bijscholen, maar hebben niet altijd de zin om een volledig academisch programma te doorlopen. En zeker ook niet voor die lange verplaatsingen. Dus ik denk dat we het beste van alle werelden hebben samengebracht en we zijn blij dat we dat aan onze klanten en onze leden kunnen aanbieden. Meer info over de MBA-opleidingen vind je op deze website.